Petouren van Iris van der Veen en Lisette Wagenaar worden op voorhand zien als de favorieten van de PC. Beide wonnen ze dit seizoen 4 vrije formatiepartijen en daarmee hadden ze de meeste overwinnings op haar namen staan. Manon Skeefstra loopt haar er net volle van dat de boetenwacht haar een Petour de favoriete rol tascoot. De praat is om het veld heen, daar moet je gewoon een beetje voor afsluiten. En gewoon lekker kaatsen, dat is belangrijk. Dus wij gewoon lekker kaatsen, gewoon doen wat we kunnen, dan kunnen wij heel ver komen met PC. De praatjes om het veld, waar had het dan over? Nou ja, gewoon wat je zegt, dat we kansen hebben zijn, nou ja, klaar, dat is zo. En daar moet je gewoon niet te veel druk om maken, daar moet je niet over nadenken en zo. Je moet gewoon doen wat je kunt en niet te veel druk op jezelf zetten. Wielst Fenna Seinstra haar tarret op haar eerste omloop stappen Van der Veen, Visser en Skeefstra al als winnaars van het veld. Ja, dat is wel leuk. En ik mooi die oren PC-favorieten get het crescendo in haas. Mooi troch het goede opslagwerk van Lisette Wagenaar Olibia Exai de eerste omloop. Wagenaar is de enige van het Petour die de PC nog net woen had. Van der Graaf woen hem al 3 keer, Seinstra zit op 2 PC-oorwinnings. Voor haar is het een extra motivatie om Wagenaar aan haar eerste PC-oorwinning te helpen. Nou ja, goed, we hebben dat met Margriet gehad, hè, Margriet Koelmans, 2011. Ja, dat is gewoon een heel mooi gevoel als je iemand mee kunt helpen, zeg maar, naar de PC-overwinning. En dat zou natuurlijk voor Lisette ook geweldig zijn. Hè? Maar je doet het ook voor jezelf. Dus we willen gewoon heel graag en het zou kunnen, het zit erin, dus we gaan er gewoon voor. Dan moeten ze wel fit wezen en ek bluwen. Vlien hier miste Wagenaar de PC terug een brutsen voet en Seinstra rent dit seizoen als koft nog maar rechtproblemen. In Haas zit dat de finale plak net in paard, want ze winnen makkelijk in de hele finale. Maar na jaren zit Wagenaar de wol bij. Vorig jaar al een schroef in mijn voet gekregen en daar heb ik nu een beetje last van. Vorig jaar bij de PC wist er de tromblessure net bij. Ja. Hoe ligt dat voor dit hier dan? Oh, dat komt nu wel goed. Er zit nu een schroef in, kan niet weer breken. Vorig jaar was het gebroken en nu kan dat niet weer, dus het komt altijd goed. Dat er Vlinie net bij wist, is dat best dan nou extra op baan om daar wat cent te letten? Ja, lijkt mij wel. Ik baalde als een stekker vorig jaar dat ik niet mee kon doen. En, was heel teleurgesteld dat ik daar niet aan mee kon doen. Dus, Waarom nou het trio van Iris van der Veen? Bij Harren is Sjoukje Visser de enige die weet wat het is om de PC te winnen. De orenboyen binnen nog jong, maar Visser zocht haar zelfs bepaald net als de mentor van het stel. Nee, absoluut niet. Nee, we zijn met je trein echt een Petour. Ja, we hebben beslissen met je trein, met je afspraken met je trein. En misschien omdat ik de oudste ben, misschien wat meer ervaring. Maar, en de PC is een Duits in, dus het zei niks. Maar dat wist je, de middenmast. Ja, dat is weer, ja. Maar ja, je doet met je trein, hè. Dus met je trein oppakken. En als het keert zoals wat we kennen, dan komt het goed. De finale in Haas gaat dan tussen de beide favorieten van de PC. En dat Elsenier rekkend op een spannende partij is het Petour van Wagenaar oppermachtig. Leonie van der Graaf liet zien dat de farm er is. Het klinkt goed en het past goed. We kunnen een heel soort willen maar komen uitzien. Dus we winnen echt een hecht team. Nou, daar zit ik een heel soort voordeel. En we kunnen alle kanten op. Dus zeker wel alle vertrouwen in. Van der Veen eindigt de partij met een bal die het perk net helpt. En zou winnen Wagenaar en die maar skiën 4 weersten en 6 fjouwer. Het Petour van der Veen weet dus dat het nog beter maakt oer Oorlwieken. Het moet wat stabieler worden allemaal, wat degelijker om toch wat constanter te presteren. Want die finale, Joert, daar ging gewoon even mis. Dat ging wat te snel, hè? Ja, nou goed, je laat dingetjes liggen die je gewoon moet pakken. En tegen zo'n Petour, die zullen niet veel laten liggen, zo goed als niks. En moet je zelf gewoon goed kaatsen, wil je dat winnen. En wij lieten op dit moment puntjes liggen.